Ik lig hier op de Brouwersdam en ik film hier de Paarse Strandlopers. Paarse Strandlopers zijn gedrongen steltlopers. Ze broeden in het hoge noorden. Ze leven op rotsige kusten. Nou ja, en in de winter zoeken ze natuurlijk ook weer rotsige kusten op. En de Brouwersdam is één bonk rots. Hier hebben ze het prima naar hun zin in de winter. Kijk, hier staat een Paarse Strandloper zijn verenkleed te poetsen en te onderhouden. Hij pakt zometeen wat vet op. Bij zijn vetklier, kijk, dat zie je hier gebeuren. En met dat vet poetst hij heel zijn verenkleed in. Alle veertjes krijgen een beurt, zodat hij waterdicht blijft. Ja, in deze omstandigheden, trouwens, het geldt voor elke vogel. Maar zeker in deze omstandigheden aan de kust moet je verenkleed er piekfijn, in orde zijn. Want een veer die water doorlaat, dat betekent kou lijden. En kou lijden betekent energieverlies. En daar ga je uiteindelijk aan dood als vogel zijnde. Ik vond het wel aardig. Die Paarse Strandlopers begonnen te fourageren. Het was net hoogwater geweest. Het is afgaand water. En die Paarse Strandlopers beginnen met fourageren. Je ziet ze met hun oranje-zwarte snavel die algen, die groene algen van de rotsen afschrapen. Ik heb altijd gedacht dat die Paarse Strandlopers naar kleine zeediertjes aan het zoeken waren en aan het pikken waren, maar ze blijken hier gewoon zeealgen te eten. Kijk, hier zie je er eentje bezig. Hij zaagt als het ware dat wier van de rotsen. Nou ja, hier ook weer zo'n poetsende Paarse Strandloper. Alle veren krijgen een beurt. Aan de Brouwersdam is het heerlijk vogels filmen en zeker deze Paarse Strandlopers, want het aardige is, ze zijn niet zo heel schuw. Dus je kunt ze redelijk dichtbij benaderen, hoewel je wel voorzichtig moet zijn. Eén stap te veel is ook bij Paarse Strandlopers te veel en dan vliegen ze weg. Maar zelden ver weg, ze blijven altijd wel om je heen scharrelen. Ga je plat op de grond liggen, dan worden ze actief en dan zie je ze op een gegeven moment zelfs op een meter van je vandaan voorbij scharrelen. Dan zitten ze zo dichtbij dat je ze niet eens kunt filmen. Paarse Strandlopers dus, op de Brouwersdam. Ik vind het prachtige beesten. Schitterend.